We zien nog een café de Belge. Met meneer de Sille reporter en de klossaars allemaal. Gezien weer op de vrouwen met de skis verkleed. En we gaan dadelijk alles te goed op straat te zetten. Want dat vinden we heel leuk. Dank u. Hartstikke chic. Hartstikke chic dat wij zien. Lieg mich zo riek. Ik wie de weg. Nou, ik ben blij dat ik organiseerde tegenkom. Dat zeggen ze ook altijd tegen mij. Met Gertie Groot. En we hebben een hele fijne carnaval. Dankjewel. Heer wil het zeggen namens de andere Riel. Ja, ik ben hier van hier dat ik vandaag gastkassjaar mag zien voor u. Hij in de buurt met allemaal. En fijne vastelavond samen. Hij komt met een uitprins. Prins Barry. 1993, ja Barry of niet? 94, ja. Barry wil ook het zeggen. Maar ik had graag met mij praten. Jan, dat ik heb zin om lekker vastelavond te vieren. Ik weet niet wie stiek bent met de vastelavond televisie. We amuseren ons een klein beetje. En Rudy, wou ik even een groeten voor doen. Complimenten eigenlijk. Rudy is er niet bij. Maar wat een shot eigenlijk voor ons. En nu meestal gewoon eigenlijk over Gerrie Janke, maar dat geeft niet. Goed gezond.